Het lood van bijen, hunning, maar ook meeskenjoet in Rinsemageest. Dit weekend binnen de landelijke iepen imkerijdagen. En daarom zet Auke Sikma de dwarm van zijn imkerij iepen. We vertellen de mensen hoe de bijen. En we laten de mensen zien wat we doen met de bijen, hoe we ze verzorgen. Maar ook hoe we de hunning oogsten bijvoorbeeld. En wat we met de was doen, met de bijenwas. Er komen net alleen nog mensen om hunning te proeven of om een stuk bijenwaaks te keepjen. Ik ben zelf beginnend imker en ik wil nog wat in de omgeving bekende imkers kennen leren. Dus hoe zij het al hier doen. Want elke imker had toch wel zijn eigen methode. Auke en Johan zeggen dat het hield iets minder git maar de bij. Stoommol en nectar verdwijnen en het broeken van gifstoffen is tegenskelijk. En wat kennen dan die worden om het opbetten te maken van die bijen? Blommen. Ja, we roepen de gemeente ook altijd op om zo let mogelijk te meen, maar minder. In elk geval net in de bloei te meen, dus nooit voor juni. En we roepen de mensen op om gewoon bloemen in de tuin te zetten, of op het balkon of whatever. De imkers hoop je dat het troch deze dij meer omtinken komt van de bij. Ja, als de bijen nou ophouden te bestaan, dan zullen de mensen waarschijnlijk ook uitsterven. Want bijen zijn heel belangrijk voor de bestuiving van onze gewassen. En als dat niet gebeurt, dan hebben we natuurlijk een probleem.